Psalm 78, Psalm 78, verse 1 to 4. versen 1 tot en met 4. Ja, Well, you all read it. ja oké. Psalm 78. Wend het oor, mijn volk, tot mijn leer. Neig uw oor tot de woorden van mijn mond. Ik wil mijn mond tot een spreuk open doen. Ik wil al oude verborgenheden verkondigen. Hetgeen wij gehoord hebben en weten en onze vaderen ons hebben verteld. Dat willen wij voor hun kinderen niet verhelen. Wij willen vertellen aan het volgende geslacht des Heeren roemrijke daden, zijn kracht en de wonderen die hij gebracht heeft. Read that verse 4 one more time. Dat willen wij voor hun kinderen niet verhelen. Wij willen vertellen aan het volgende geslacht des Heeren roemrijke daden, zijn kracht en de wonderen die hij gebracht heeft. Beautiful. Do you see where he says don't hide it from the children? Weet je wat hij hier duidelijk zegt? Verheel het niet voor de kinderen, verschuil het niet voor hen. Tell the generation to come Zeg het aan het volgende geslacht. the praises of the Lord, Des Heeren roemrijke daden. his strength and his wonderful works. Zijn kracht en de wonderen die hij gedaan heeft. It's not about us over 50. Het gaat niet over ons, mensen over de 50. We have to tell the children. Wij moeten onze kinderen vertellen. And the thing about children En datgene wat betreft de kinderen, is they only listen to what they see. ze luisteren alleen naar wat ze zien. So you can't tell them about it Dus je kunt ze niet over vertellen alleen if you're not living it. als je het niet leeft. So we are living it Dus we leven het. so that when we can speak it, Dus wanneer we het spreken, they'll understand. dat ze het begrijpen. It is truth. Dat het waar is. The young people now say, keep it real. De jonge mensen zeggen tegenwoordig, hou het reëel. I don't want to see a phony. Ik wil geen fake zien. Fake. It has to be real. You're Het moet speaking it. echt zijn. I want to see you living it. Ik wil dat je zien dat je het ook leeft. No excuse. Geen excuus. We have to tell the next We generation. moeten de volgende geslacht het doorgeven. I give praise that my daughters Ik dank de Heer voor mijn dochters. are serving God. Dat ze God dienen. And as a young person, that is hard. En als een jong persoon is het best moeilijk. And church has to be about thinking forward. En de gemeente moet zich bezighouden met vooruitdenken. We cannot afford We kunnen ons niet veroorloven not to invest in the young dat generation. we niet investeren in de jonge generatie. They are not the future. Zij zijn niet de toekomst. They're the present. Zij zijn de tegenwoordige tijd. I'm just going to ask them Ik ga ze vragen to come. om te komen. So Deborah is our youngest one, Deborah is onze jongste dochter. and she is studying medicine. En ze studeert medicijnen. Yeah, she's a very bright girl. Ja, ze is een heel intelligent meisje. And she wants to say hello and just greet all the young people. Let me see all of those who are 19. Laten we zien alle die 19 zijn. Not 20. Niet 19. 20. 19. Hi. Hi. Okay, it's lovely to be here. Het is heel fijn om hier te zijn. I kind of like your language. En ik hou wel van uw talen. So I'm 19. Ik ben 19. My dad said I'm studying at university. En mijn vader zei het al, ik studeer aan de universiteit. And, well, when I was sitting there, En terwijl ik daar zat, God told me to, open my Bible. heeft God me gezegd om mijn Bijbel te openen. And I went to Psalm 91. En ik ging naar Psalm 91. Do you want them to read it? Can you put it up there? Kun je het eventjes projecteren? Psalm From 91. verse 1. Vers 1. And can you guys read verse 1 and 2, please? Kunnen wij vers 1 en 2 lezen? Wie in de schuilplaats van de Allerhoogste is gezeten, vernacht in de schaduw van de Almachtige. Ik zeg tot de Heere, mijn toevlucht en mijn vesting, mijn God op wie ik vertrouw. Okay, so the rest of the verse goes on En de rest van het vers zegt, to describe some of the blessings beschrijft een paar van de zegeningen that
you can receive die je kunt ontvangen when you're following God als je God volgt and dwelling with Him en bij hem woont and worshiping Him en hem aanbidt, constantly. constant. So my prayer Dus mijn gebed is that as young people, dat wij als jonge mensen don't give up niet opgeven when we face challenges, als wij beproevingen onder ogen komen. when there are things that we don't want to do, but they're the right thing to do. Als de dingen die we eigenlijk niet willen doen toch wel de juiste dingen zijn om te doen. God says, God zegt, call upon Him roep hem aan and He will answer you. en hij zal je antwoorden. He will be with you in trouble. Hij zal met je zijn in de benauwdheid. He will deliver you Hij zal je uitredden and honor you. en tot ere brengen. And that's much better than what happens when you don't. En dat is veel beter dan wat gebeurt als je niet gehoorzaamt. Yeah, so that's Ja. it. Dat is het. Thank you. Thank Deborah. you. And my other daughter is Jillian. En mijn andere dochter is Julian. She's studying law, Ze studeert rechten. and she loves the Lord. En ze heeft de Heer ook lief. And she is a global youth leader. En ze is een jeugdleidster, maar dan globaal gezien, wereldwijd gezien. She writes books, Ze schrijft boeken. goes around to schools talking to young Ze people. gaat naar scholen om voor de jonge mensen te spreken. And so those were 27. Let me see, those were 27. En zij is 27 al. Wie zijn er hier 27? 27. All right, good. So some want to be 27. Sommigen zouden het graag willen zijn. Me too. Our youth are in another church this morning. That's why yeah. Onze jeugd is vandaag op Rio Canario Kerk. Vandaar dat u ze mist. Good morning, everyone. Goedemorgen iedereen. It's a pleasure to be here Het is een genoegen om hier te zijn. and to meet you all and be in Curaçao for my second En jullie time. allemaal te ontmoeten en voor de tweede keer op Curaçao te zijn. I do a lot of work with young people and children, En ik wil graag werken met jonge mensen en kinderen. but at the age of 27, Maar als je al 27 bent, I'm kind of concerned with what my purpose and future will be. dan maak ik me toch zorgen over wat mijn toekomst en mijn doel zal zijn. So in this age group, my communication with God is a very private and intimate En relationship. in deze leeftijdsgroep is mijn relatie met God heel privé en heel intiem. And at this age, I encourage all of those in my age group to see God as their most important relationship. En ik vraag mijn leeftijdsgenoten om God te zoeken als de meest belangrijke persoon om een relatie mee te hebben. He is who you talk to in the morning when you get up. Hij is degene met wie je spreekt 's morgens als je opstaat. He is who you complain to in the middle of the day. Hij is tot wie je klaagt in het midden van de dag. He is who you thank for getting through that day. En hij is degene die je dankt dat je de dag doorgekomen bent. And he's the last person you speak to before you close your eyes in the En night. hij is de laatste persoon wie je spreekt voor je ogen sluit 's nachts. There is no trust that I have in any man. Er is geen vertrouwen die ik heb in geen enkele mens. That is any human being. Geen enkel menselijk wezen. Because as you look at the examples that are presented in people before you, Want als je kijkt naar de voorbeelden die je worden voorgesteld, there must always be an understanding Moet that your altijd- trust is not in them. moet altijd begrip zijn dat jouw vertrouwen niet in die mens is. Your trust must always be in God, Je vertrouwen moet altijd zijn in God. and you have to walk by faith and not by sight. En je moet door geloof wandelen en niet door gezicht. Which means regardless of what you see with your physical eyes, Dus ongeacht wat je ziet met je fysieke ogen, you must never, ever je moet je nooit, wanneer dan ook, believe that to be the whole truth. geloven dat dat de volle waarheid is. So when you don't make the grade, Dus als je dan niet overgaat, or someone says you're not good enough, of iemand zegt je bent niet goed genoeg,
or you know you slipped up somewhere, Of je weet dat je ergens gefaald hebt. and people come against you, En mensen komen tegen je. and the culture is against En de you, cultuur is tegen and your je. class is against you, En de klas is and tegen the je. finances are En de against you. financiën zijn tegen You je. must be firm. Dan moet je ferm That staan. what you see Wat je ziet is not the truth about you. is niet de waarheid over jou. And wherever you go, Waar je ook and gaat wherever you are, en waar je ook bent, you carry the truth of God. daar draag je met je mee de waarheid van God. What He says to Wat- you on a morning. Wat Hij tot je zegt in de morgen. What He says to you in the middle of the day when Wat you're Hij tot je confused. spreekt in het midden van de dag. What He says to you in the afternoon when you thank Him for your day. En wat Hij tot je zegt als je hem 's middags dankt voor de dag. And when He comforts you the last thing at night. En als hij je tot het laatste That- moment van de nacht nog vertroost. That is what you hold on as your truth. Daaraan hou je vast als jouw waarheid. And you push back. En je stoot af. And you fight against. En je vecht tegen. And you stand strong. En je staat sterk. And you stay firm En je blijft in standvastig. your position. In jouw positie. In God. In God. Regardless Ongeacht of what happens. wat er gebeurt. That is God's strength in you. Dat is Gods kracht in jou. Thank you. Thank you Praise so God. much. God bless you. Wow. Before we continue, I just wanted to recognize Fleur. Welkom in ons midden. Ga even staan. We hadden je nog even vergeten. Geef Fleur hartelijk welkom. Fijn dat je bij ons bent, meisje. God zegene je. Praise God. Praise God. Okay, so sermon 1, sermon 2, now sermon 3. Preek 1, 2 en nu preek 3. It will be short, Het zal kort zijn. and it will be a message that you know. En het zal een boodschap zijn die u al kent. But I don't think you've ever heard it this way. Maar ik denk niet dat je het ooit op deze manier gehoord hebt. So we're going to look at John chapter 12. We gaan naar Johannes hoofdstuk 12 kijken. It's a story about Mary, Een verhaal over Maria. but you think it's about Lazarus, Je denkt dat het over Lazarus gaat, but it's really about Mary. maar het gaat echt over Maria. So let's look at verse 1. Laten we kijken naar vers 1. Are you going to read yours? Ja, Or? it comes. Verse chapter 11, sorry. Hoofdstuk 11. Chapter 11. Hoofdstuk 11. Vers 1. Vers 1. Read verse 1 and 2. Vers 1 en 2. Er was iemand ziek, Lazarus van Betanië, het dorp van Maria en haar zuster Martha. Maria was het die de Heere gezalfd had met mirre en zijn voeten met haar haren had afgedroogd. En haar broeder Lazarus was ziek. So this story starts off by telling us Het verhaal begint met ons te vertellen who the Mary was. wie Maria was. Because while Lazarus was sick, Terwijl Lazarus ziek was, it doesn't tell you a description of Lazarus. het geeft je geen beschrijving van Lazarus, It gives you a description of Mary. het geeft je een beschrijving van Maria. And it says it was that Mary who anointed the Lord with fragrant oil En dat was die Maria die Jezus met mirre had gezalfd. and wiped his feet with her hair. En haar voeten en haar haren, zijn voeten met haar haren had afgedroogd. Right. And that event doesn't happen until chapter 12. En die gebeurtenis vindt plaats in hoofdstuk 12. So it's telling you, track Mary. En dat zeg je dus, volg Maria. She ends up pouring the oil on Jesus' feet and wiping. Uiteindelijk eindigt ze met het uitgieten van de mirre over de voeten van Jezus. But she does not start off there. Maar het begint daar niet mee. So let's see where she starts off and see where she ends up. Laten we kijken waar ze begint en waar ze eindigt. The chapter is really about Mary. En dit hoofdstuk 11 gaat werkelijk over Maria. So verse 4 says, Vers 4 staat. when Jesus heard that, he said, well, yeah, you Toen can- Jezus het hoorde, zeide hij, deze ziekte is niet ten dode, maar ter ere God, zodat de Zoon van God erdoor verheerlijkt worden. And then verse 5, En dan vers 5. Jesus loved Martha and her sister and Lazarus. Jezus nu had Martha en haar zuster en Lazarus lief. Okay, now everybody knows this story, right? Iedereen kent het verhaal, nietwaar? Yeah, you all know the story. Okay, so Lazarus is sick. Lazarus is ziek. Jesus is saying at the outset, En Jezus zegt vanaf het begin the al, sickness is not unto death, deze ziekte is niet ten dode,
but that God will be glorified. maar ter verheerlijking van God. And it throws in an interesting little sentence there. En hij gooit een hele interessante zin ertussendoor. It says Jesus loved Mary and Martha. Er staat, Jezus hield van Maria en Martha. Some of you need to understand Sommigen moeten jullie begrijpen that what you're going through is not unto death. dat waar je doorheen gaat is niet ten dode. And Jesus loves you. En Jezus houdt van jou. That's a real important message. Dat is een heel belangrijke boodschap. Okay, let's get back here to Mary now. Laten we teruggaan naar Maria. Verse 6. Vers 6. So when he heard that, he stayed 2 more days. Toen hij hoorde dat hij ziek was, bleef hij daarop nog 2 dagen. How far is it from the bridge to here? It's about, Like a mile? Is it a mile or is it less than a mile? about less than a mile, about 2/3 of a mile. So about two miles from here. 2 mijl van hier vandaan. Lazarus is sick. Lazarus is ziek. Jesus is here. En Jezus is hier. Why are you staying 2 more days? Waarom blijf je nog 2 dagen op de plaats waar je bent? What's the problem, Jesus? Wat is het probleem, You Jezus? can't find a donkey? Kun je geen ezel vinden? Is your foot hurting you? Doet je voetje pijn? He says, Hij zegt, the sickness is not unto death. deze ziekte is niet ten dode. I love you. Ik hou van je. Let's see where Mary goes on. Kijk waar Maria doorgaat. Verse 7. Vers 7. He said to the disciples, Hij zei tot zijn discipelen, let us go to Judea again. laten we weer naar Judea gaan. And then there was talking about whether they should go or not. En ze spraken erover of ze wel of niet zouden moeten gaan. And then down in verse 11, En in vers 11 he says, our friend Lazarus sleeps, zegt hij, onze vriend Lazarus is ingeslapen. but I go that I may wake him up. Maar hij gaat daarheen om hem uit de slaap te wekken. Now we have the benefit of reading the story after it's all happened. Wij hebben het voordeel dat wij het verhaal kunnen lezen nadat het al zich heeft afgespeeld. Everybody else was going through the story in real time. Ja, de andere mensen die volgden het verhaal stap voor stap. So the ones with Jesus Dus degenen die bij Jezus waren, recognized that he was not hastening to get to the person who was sick. zagen dat hij zich niet haastte om te gaan naar de persoon die ziek was. Sometimes we are impatient. Soms zijn we ongeduldig. God, this is the problem. God, dit is het probleem. I know you can fix it. Ik weet dat je het kunt oplossen. You are omnipotent. U bent almachtig. This is a small problem. Dit is een klein probleem. Just come and deal with it. Kom toch en los het op. So we can go on and do great things for you. Zodat wij kunnen uitgaan en grote dingen voor u doen. But Jesus is waiting 2 more days. Maar Jezus wacht nog 2 dagen. And like a little plant, En als een klein plantje it's withering, begint het te it's verwelken dying. en sterven. And where is Jesus? Waar is What's Jezus? the problem? Wat is het probleem? I need you, Lord, now. Ik heb u nu nodig, Heer. But he says for the glory of God. Maar hij zegt het is ter ere Gods. He says, okay, I think it's time now. Hij zei oké, nu is het tijd. Let's go and wake him up. Laten we gaan om hem uit de slaap te wekken. Down to verse 18. En verder in vers 18. Remember what I told you? It's 2 miles. Herinner je wat ik heb gezegd? Was het 2,5 kilometer? 3,5 Bethany kilometer? was near Jerusalem, Dat about was 2 miles heel away. dicht bij Jeruzalem, ongeveer 3,5 kilometer afstand. But in verse 17, Maar in vers 17 staat it het, says, when Jesus came, toen Jezus daar aankwam, he found that he had already been in the tomb 4 days. vond hij dat hij al 4 dagen in het graf was. Okay. Now let's see what happens with Mary. Laten we kijken wat er met Maria gebeurde. Verse 19. Vers 19. Many of the Jews joined the women Vele uit de Joden, vooral de vrouwen, around Martha and Mary waren tot Martha en Maria to gekomen comfort them om concerning haar their te brother. troosten over haar broer. So Mary and Martha are crying. Dus Martha en Maria die huilen. But it's a cry of confusion. Maar het is een gehuil van verwarring. Because Jesus has been with them. He stayed in their house. Jezus was bij ze op bezoek geweest, hij heeft bij hun gelogeerd. Jesus loves them. Jezus houdt van hen. And the brother was sick. En de broer was ziek. And they let him die. En Jezus laat hem sterven. Jesus let him die. So they're crying Dus ze roepen because uit. they've lost their brother. Ze huilen want ze hebben een broer verloren. But they're wondering about Jesus. Maar ze vragen zich ook af, hoe zit het dan met Jezus? Was he really a friend? Was hij werkelijk een vriend? Is this miracle maybe too big for him? Is dit wonder misschien te groot voor hem? I don't know. Ik weet het niet. They're crying. En ze huilen. So both Mary and Martha are crying. Dus beide Maria en Martha die huilen.
Okay, so Martha comes to Jesus in verse 21. En Martha komt bij Jezus in vers 21. Jesus, if you had been here, Heer, indien u hier geweest my was, brother would not have died. zou mijn broer niet gestorven zijn. Because the worst thing is to die. Want het ergste is sterven. When it's dead, there's no more. Als het dood is, dan is het allemaal afgelopen. Hope is gone. Alle hoop is weg. What can you do, Jesus? Wat now? kunt u nog doen, Jezus? You could have healed him, Je had hem kunnen genezen, but now he's dead. maar nu is hij dood. Tears. Tranen, Tears. tranen. Mary says, but even now I know En Maria zegt, maar ook nu weet ik that whatever you ask of God, God will give you. dat wat je ook van God zal vragen, hij het u zal geven. That was to sound nice. Dat klonk heel mooi. Her heart didn't really believe that. Maar haar hart geloofde dat niet echt. Because Jesus tells her, your Want- brother will rise again. Jezus vertelt dat je broer zal opstaan. And Martha says, En Martha zegt, I know he will rise again in the resurrection. ik weet dat hij zal opstaan op de jongste dag. So her heart could not believe he could do it now. Haar hart kan niet geloven dat hij het nu kon doen. But that wasn't the most pertinent point. Maar dat was niet het meest belangrijke punt. It was what happened when Mary confronted Jesus. Het is wat gebeurt wanneer niet Martha, maar Maria Jezus confronteert. And so that happens in verse 32. En dat gebeurt in vers 32. It says, Mary came to where Jesus was, Er staat, Maria kwam dan waar Jezus was. saw him. Ze zag hem She fell down at his feet, en ze viel ten neer aan zijn voeten. saying, En ze zei tot hem, Lord, Heere, not just Jesus, but Lord, niet slechts Jezus, maar Heere. if you had been here, Indien gij hier geweest waart, brother would not have died. zou mijn broer niet gestorven zijn. And it says, En er staat, Jesus saw the weeping, toen Jezus haar dan zag huilen, groaned in his spirit. begon hij werd hij ontroerd in zijn geest. Some of us have a vision from God, Sommigen van ons hebben een visie van God. something God has told us to do, Iets wat God ons heeft geroepen om te doen. and it's dying, En het sterft. and it's almost dead, En het is misschien bijna dood. and Jesus is not around. En Jezus is er niet bij. Lord, if you don't come now, Heer, als u niet komt op dit moment, the whole thing will die. dan sterft alles. And it's your vision anyway. En het is uw visie in de eerste plaats. I'm just helping you. Ik help alleen maar aan u. We can't let this die. We kunnen dit niet laten sterven. Let's follow our story along. Laten we ons verhaal verder volgen. Jesus says in verse 34, where have you laid him? Jezus zei in vers 34, waar heb je hem gelegd? Lord, come and see. En ze zeiden tot hem, Heere, kom en zie. And then the shortest verse, Jesus wept. En dan het kortste vers in de Bijbel, Jezus weende. Do you ever want to wonder why Jesus wept? Heb je ooit afgevraagd waarom Jezus huilde? Why did Jesus weep? Waarom weende Jezus? Was he sad? Was hij bedroefd? Was he saying, oh yeah, Lazarus is dead? Oh. Zei hij, oh ja, Lazarus is dood. Jesus was weeping Jezus die huilde, because they could understand he can heal the sick, want ze konden begrijpen dat hij wel de zieken kon genezen. but they couldn't understand him raising from the dead. Maar ze konden niet begrijpen dat hij de doden kon opwekken. That draws the line. Dat trekt een lijn. Right up to death. Tot de dood toe. If it's dead, Als het dood is, that's it. Done. dan is dat het is Story is afgelopen. And Jesus could not understand. En Jezus kon niet begrijpen, I am God. ik ben God. I've demonstrated the power of God. Ik heb de kracht van God I've showed gedemonstreerd. you God's love. Ik heb je Gods liefde getoond. I've taught you God's wisdom. Ik heb je Gods wijsheid I've onderwezen. I've shown you faith in God. Ik heb je geloof in God laten zien. There is no line at death. Er is geen beperking. There is no line, period. Er is helemaal geen grenslijn. There's nothing that I can't handle. Er is niets wat ik niet aan kan. There's no miracle that you need that is beyond me. Er is geen wonder dat je nodig hebt dat te groot is voor mij. But if you can't understand that, Maar als je dat kunt begrijpen, He's weeping over you. Jezus huilt over als je dat niet begrijpt. You have to believe Je moet geloven that God means God. dat God betekent, meent dat hij God is. There is nothing impossible. Er is niets onmogelijk. My daughter was saying you have to have strength to believe.
Mijn dochter zei, je hebt kracht nodig om te geloven. Even when all the rest are crying. Ook als iedereen He's huilt. dead! Jezus! Lazarus is dead! Oh, Lazarus is Crying, dood. we're weeping. En We're ze mourning. huilen. En ze verdriet. You have to believe and shut them out. Je moet geloven en al het negatieve uitsluiten. And say, God, you call me to this En thing. zeggen, God, u hebt me hiertoe geroepen. We built this thing. U hebt dit gedaan. I don't care what they say. Geef niet wat ze zeggen. You can cause it to come back to life. U kunt hem weer tot leven terugbrengen. I'm going to believe in you. En ik geloof u. So Mary was still on the other side with the mourners. Dus Maria was nog steeds aan de kant bij degene die huilden. And it says in 38, Jesus came to the tomb. En het staat bij vers 38, Jezus kwam daar bij het graf. It said, take away the stone. En het zegt, haal de steen weg. He's a little bit more upset now. En nu is hij een beetje boos. He stopped crying now. En hij heeft opgehouden te huilen. And Martha is still saying, Lord, there's a smell. En Martha zegt, ja heer, maar er is een lijklucht al. Jesus says, did I not say to you? Jezus, heb ik u nu If you gezegd. believe you would see the glory of Als je God. gelooft dat je de heerlijkheid God zult zien, Stop with that crying now. hou op met het huilen. Father, I thank you that you hear me. Vader, ik dank dat u mij hoort. And now not because of me, En nou niet om mijn wil, but that they might believe. maar om wat zij willen Lazarus! geloven. Lazarus, Come out! kom naar buiten. And they loosed him and let him go. En ze maakten hem los en lieten hem heen gaan. So, Mary and Martha Dus Maria en Martha are dumbfounded now. zijn nu helemaal stom verbaasd. Their faith is at another level. Hun geloof is op een ander niveau. Jesus raised from the dead. Jezus die uit de doden opstaan. Wow. Wauw. That's the first. Dat is the first. de eerste. So now Dus there nu is a new level. is er een nieuw niveau. Now where do we find Martha and Mary and Lazarus? En waar vinden we dan Maria, Martha en Lazarus? After this event. Na deze This gebeurtenis. is the biggest thing that has ever happened. Het is het grootste wat ooit is gebeurd. Lazarus has stories of the afterlife. Lazarus kan vertellen over wat het is om in het leven na de dood. He has a second chance at life. Hij had een tweede kans om weer te gaan leven. He was sick and he can now say, I am healed. Hij was ziek en ik kon nu zeggen, ik ben genezen. I was dead and I'm alive. Ik was dood en ik leef. Martha can say, I had no faith. En Martha kan zeggen, ik had geen geloof. Now I believe. En nu geloof ik. Mary can also say, Maria kan ook zeggen, He was my Lord, hij was mijn Heer. but I only understood him healing. Maar ik begreep alleen over genezing. Now I understand him bringing back to life. Nu begrijp ik hoe hij zelfs doden kan opwekken. So that's the stage that is set when we go into chapter 12. Dus dat is eigenlijk het scenario wat is gelegd als je naar hoofdstuk 12 gaat. Chapter 12, verse 1. Hoofdstuk 12 vers 1. 6 days before Passover, 6 dagen voor het Pascha Jesus came to Bethany, kwam Jezus in Betanië. same Bethany, Hetzelfde Betanië. and Lazarus, who had been dead, En Lazarus die dood is geweest. this is what happened there. Dat is wat daar gebeurt. So verse 2, they made him a supper, Vers 2 is richten een maaltijd voor hem aan. and Martha served. En Martha bediende. Lazarus was one of those who sat at the table. Lazarus was een van hen die aan tafel zat. Let me just build this picture for you. Laat me deze beeld voor u tekenen. Martha was a server, a cook. Martha was de kok. Great house cleaner, Een geweldige Tidy up. huishoudster. Alles schoonmaken. serving guests, Gasten all these dienen. kind of things. There was a feast for Jesus. En er was een feest voor Jezus. Now, Jesus had already told her before, En Jezus had haar al eerder verteld. Mary has chosen the right thing to come and chat with me and stop all of this serving. Martha heeft het juiste deel gekozen door niet alleen zich bezig te houden met dienen, maar om te luisteren naar mij, aan mijn voeten te She zitten. has had the miracle of her brother brought back to life, Zij kende het wonder van hoe haar broer tot leven terug was gekomen. and she is still serving. En ze blijft nog dienen. Let me tell you, if Jesus came into that town after that miracle, Laat me één ding zeggen. Als Jezus die stad binnenkwam na dat wonder, Martha could have gotten any chef from the best hotel in town kon Martha de beste chef-kok van het hele who would be Belgische hotel, glad to come and cater to that die feast. graag zou willen komen naar dit huis en om te koken voor ze. Serve for free.
En om gratis eten te geven. So Martha could be there at the table. Dus Martha had rustig aan tafel kunnen zitten. This is Jesus who raised Lazarus from the Dit dead. is Jezus, is de gast die Lazarus in de dood heeft opgewekt. And Martha is happy to come. En Martha is oké met gewoon met het bedienen. Do you want Coke or Sprite? Een Coke, een Do you Sprite, want chicken or fish? kip of vis. Rice? Who wants rice? Rijst, rijst, wie wil go get the rijst? And she's happy to be serving En ze is tevreden mee om alleen maar te dienen. at a time when Jesus, the miracle worker, is at the table. Terwijl Jezus, de wonderwerker, aan tafel zit. Lazarus. Lazarus. He also puzzles me Hij doet me ook stom verbaasd staan. because all it says Want al wat er hier staat, is Lazarus was one of those who sat at the table. Lazarus was een van hen die met hem aan tafel waren. If it was me, Als ik het was, I would be all over Jesus. zou ik aan Jezus Kissing hangen, him, hem loving kussen him. en hem lief hebben. Thank Jezus! you for giving me my life Dank dat je me back. mijn leven terug hebt gegeven. But all it says, Maar al wat er staat, Lazarus was one of those Lazarus is een van hen sitting next to some guy, die naast iemand zat, next to some lady, naast een dame, all at the table. allemaal aan tafel. But let's check Mary now. En laten we nu kijken wat Maria doet. While all of this is going Terwijl on, al dit allemaal zich afspeelt, Mary is checking the house. gaat Maria het huis door. Because she wants the most expensive thing in her life. Ze zoekt het meest kostbare ding in haar leven. What costs me more money? Datgene wat het meeste geld gekost No, heeft. this is too cheap. Nee, dit is te This goedkoop. is just a small piece of gold. Dit is een klein stukje goud. My shoes, no. Mijn schoenen, nee. I need the most expensive thing. Ik heb het meest dure ding nodig. My dowry. Oh, mijn bruidschat. I'm going to give all Ik ga alles geven. of my future. Al mijn toekomst ga ik weggeven. And she takes the oil of En ze spikenard. neemt die kostbare mirre. She interrupts the meal. En ze verstoort de maaltijd. She is so convinced Ze is zo overtuigd that worship is the principal thing dat aanbidding het meest belangrijke that ding is is. due to the Lord Jesus. Die Jezus toekomt. It doesn't matter about the food. Het geeft niet wat het eten It betreft. doesn't matter who's sitting at the table. Het is niet belangrijk wie aan tafel zitten. I'm coming to worship. Ik kom om te I'm aanbidden. coming to worship my Ik God. kom om mijn meester te aanbidden. I knew him as a healer, Ik ken hem als een geneesheer. but he raises people from the dead. Maar hij doet mensen uit de doden opstaan. I give him everything. Ik geef hem alles. My passion, Mijn passie. my all, Mijn al. my future. Mijn toekomst. Jesus. Jezus. She dumps it. She breaks the box. Ze gaat op haar knieën. Ze breekt de fles. One little bit would have done. Een klein beetje had genoeg geweest. Wipe it on his forehead. Op zijn voorhoofd Wipe te it on his smeren. feet. Aan zijn voeten te That's all. smeren. Dat is alles. Save the rest. En bewaar de rest. Either you're going to worship Of je gaat aanbidden. or you're not. Of je aanbidt niet. This isn't a put on, Dit is niet iets wat je voordoet. a fake. Een beetje Well, nabootsen. let's give some. Laten we een beetje geven. But it's getting late. I got other things that I want to go and do. Oh, ik heb nog mijn eigen dingen die ik wil gaan doen. Worship. Aanbidding. It's a Sunday thing. Is maar iets voor zondag. You know, once the band is sounding good, En als de band nog goed klinkt, sure, I will worship. dan zal ik dan bidden. Yahweh. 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 And then we get up. Oh, it's beach time. Let's go to the beach. En dan staan we, oh ja, het is tijd om There's naar de sports baai on te gaan. TV. Er is sport op tv. I have to swim around Curacao again. Ik moet opnieuw rond Curaçao zwemmen. Yeah, I'm a busy man. Ik ben een druk man. Can't spend time with all of this worship. Ik kan geen tijd doorbrengen met al deze aanbidding. Anybody catching what I'm saying? Begrijpt u wat ik bedoel? Because it's all or it's nothing. Want het is alles of niets. This is why Jesus says that there will be weeping and gnashing of teeth. Dat is waarom Jezus zegt dat er tandengeknars zal zijn en gehuil. Because somebody is keeping a register. Want iemand houdt een register bij. But I went to church 52 Sundays Ja, maar ik ging 52 zondagen naar de kerk. for 5 years. 5 jaar lang. That counts for something, God. Dat telt toch wel mee, God? Yeah. From 9 until Van 9 tot what time church? 11. 11, 9 until. Can you imagine that for 5 years, God? Man, 5 jaar lang. that shows I'm faithful. Dat toont toch dat ik trouw ben. That's my worship. Dat is mijn aanbidding. And Jesus says, En Jezus zegt,
you see that name in this book here? Zie je dat die naam in dit boek? I don't know. Ik weet het niet. Gabriel? Gabriel? Have we really been getting worship from this brother? Heb je ooit echt aanbidding uit deze broer gehaald? I don't know, Father. I don't know. Ik weet niet, vader, ik weet niet. I think his words are with you, Ik denk dat zijn woorden wel bij uw woorden bij hem zijn, but not his heart. maar zijn hart niet. Not his heart. Niet zijn hart. See, serving God isn't a check-in on Sundays. Weet je, God dienen is niet eventjes op bezoek komen hier zondag. Either you're in Of je bent binnen, or you're not. of je bent niet binnen. Worship is a whole of life. Aanbidding is een heel leven. It's a decision we make all the time. Is een beslissing die je aldoor weer neemt. You're at work, Je bent aan het werk, you're a child of God. dan ben je een kind van God. You can't be something else at work Je kunt aan het werk niet iets anders zijn. and something else at home Of iets anders weer thuis. and something else at church. En iets anders in de kerk. You're fooling yourself. Dan hou jezelf voor de gek. Let's be true. Laten we waarachtig zijn. So Mary reached the point Dus Maria bereikt het punt where Jesus was worth everything. dat Jezus alles waard was. This was her future. Dat was haar toekomst. All her savings, Al haar spaargeld. dowry, some say. Sommigen zeggen het was haar bruidschat deze She midden. broke it all at his En feet. ze brak het en goot het allemaal over Jezus uit. I'm in. Jesus, I am in. Jezus, ik ben helemaal van jou. Count me in, Jesus. Hou er rekening mee, ik ben helemaal van u. Jesus is looking for Marys. En Jezus die zoekt naar Maria. And my prayer En mijn gebed this morning deze morgen is that we will understand that. is dat we dat zullen begrijpen. A few years ago, two years ago, 2 jaar geleden I was managing a PV solar company. leidde ik een solar maatschappij voor tv. Master's degree. En ik had een masters diploma. The company was the fastest growing solar company. En de bedrijf was het snelst groeiende zonne-energiebedrijf. And I felt God say, I need a house of prayer. En ik voelde dat God tot me zei, ik heb een huis des gebeds nodig. I've served as assistant pastor in many churches. En ik heb in verschillende gemeentes gediend als assistent-voorganger. But God is doing in the world now something called a house of prayer. Maar God doet iets in de wereld wat we noemen een huis des gebeds. Which is a place that people from different churches, Het is een plaats waar mensen uit verschillende kerken, or just people who just want to seek God, of gewoon mensen die God willen zoeken. you can come Je kunt daar komen and there's continuous worship and prayer. en dus voortdurend aanbidding en gebed. Continuous worship. Voortdurende aanbidding. Continuously seeking the presence of God. Voortdurend zoekende van Gods aangezicht. Day and night. Dag en nacht. Day and night. Dag So en nacht. God quickened my heart to start one of these. Dus God die gaf het op mijn hart om zoiets te beginnen. So I've left my job. En ik verliet mijn baan. Not getting paid now. Ik heb nog geen geld meer, geen salaris. Kind of miss it at times. Ik mis het soms. The car is gone. De auto is weg. But the passion Maar de about passie. when you break that alabaster box, Als je die kruik met kostbare nardusmeren breekt, something happens inside of you. gebeurt er iets in je. I can only say it's as though God says, "Wow, Ik kan alleen maar zeggen alsof God zegt, wauw, come here. kom hier. We got things to do." We hebben zaken te doen. There is an intimacy with my walk with Jesus. Er is een intimiteit in mijn wandelen met Jezus. And in our house of prayer, En in ons huis van gebed people come, komen mensen they spend half hour, en ze brengen een half uur door, maybe an hour, misschien een uur, longer. misschien langer. They encounter Jesus. En ze ontmoeten Jezus. The joy that I get En de blijdschap die ik krijg when I see people connecting with Jesus als ik zie hoe mensen contact maken met Jezus, surpasses all that I've had in the gaat past. al het andere te boven wat ik ooit in het verleden heb meegemaakt. All of my biggest deals Mijn grootste overeenkomsten, do not come close die komen niet dichtbij. to seeing a person encounter Jesus Een persoon te zien die Jezus ontmoet. and
Maybe they're weeping, En misschien huilen ze. but God is speaking. Maar God And they are spreekt. listening. En ze God is luisteren. ministering to them. En God bedient hun. And they're ministering to God. En ze bedienen God weer. All I'm doing is facilitating. En al wat ik doe, ik wil ruimte I daarvoor don't scheppen. want to interrupt. En God wil binnenkomen. It's so precious. En het is zo kostbaar. Worship, guys, is about people encountering Jesus. Aanbidding, mensen, is over mensen die Jezus ontmoeten. At some point in our worship time, in our corporate worship time, Een bepaald moment in onze gezamenlijke aanbidding we just keep something going quietly. moeten we iets aan de gang zetten wat rustig voortgaat. I don't do all of the talking. En ik praat niet al. Raise your hands, people. Til je handen Let's omhoog. tell God He's good. Zeg God dat hij goed is. Come on, people, louder. Oh, mensen, kom, hef je stem. I just want you to connect with your God. Gewoon, ik wil dat jij contact maakt met Don't look God. at me. Kijk niet naar mij. Don't expect me to tell you what to worship. Verwacht niet dat ik je ga leiden en vertellen wat je moet aanbidden. It's your alabaster box. Dit is uw fles met kostbare nardus. I'm giving mine. Ik breek de mijne. You decide whether you want to give yours. En jij beslist of je de jouwe wilt breken. I just want to facilitate the atmosphere En ik wil alleen maar de atmosfeer beschikbaar stellen. so God can speak Zodat God kan and spreken. you can hear, En wij hem kunnen aanbidden. communicate. Praise God. It really is about Jesus. Het gaat echt alleen maar om Jezus. I'm here in Curacao En ik ben hier op Curaçao. because Want God wants your heart. God wil uw hart. And worship is a part of that. En aanbidding is een deel daarvan. Yeah, we're at Shiloh for this We week. zijn deze week bij Coming. Shiloh. If there's any band people and worship people who have time, please come. God has given me a lot to deposit. Als er mensen zijn van de band, het worshipteam die willen komen, God heeft me heel wat toevertrouwd om te kunnen geven. God is about music. God is een God van muziek. In Revelations, it tells us in the throne room right now, In de openbaring staat er nu in de troonzaal, the elders around the throne zijn de oudsten om de troon have harps and they're singing. en ze hebben harpen en ze zingen. This is the throne room. Dit is de This troonzaal. is God's board. Dit is Gods Church board. vergaderzaal. Right. Picture what if pastor En hoe zou het zijn als voorganger? says all of my church board must be able to sing Het hele bestuur van de gemeente moet kunnen zingen. and play an instrument. En een instrument spelen. Let us worship. Laten we aanbidden. Some of you, but I'm accountant. Ja, maar ik ben een accountant. But I'm in marketing. Ja, maar ik ben in marketing. I'm in church work. Ik ben in kerkwerk. Call in the singers. Roep de zangers. Call in the band. Roep de band maar. God says you are the band. God zegt, jij bent de band. You are the singers. Jij bent de zanger. Because everybody around me Want elk een om me heen needs to understand musical worship. moet aanbidding kennen. This is the throne room, people. Dit is de troonzaal. Everything about God is worship. En alles om God heen heeft te maken met aanbidding. Zephaniah says God sings over us. Stefania zegt dat God over ons zingt. Which God of the idols do you know sings over their people? Welke God van de afgoden zingt over zijn volk? Nothing speaks about Allah singing Niets daar spreekt over het zingen. or Buddha singing Denk je dat Boeddha zingt? or Nee. any of the other gods. Of een van die andere goden. Our God sings over us. Onze God zingt He over ons. rejoices over us. Hij verblijdt zich over With ons. singing. Met liederen, met gezang. Everything about God involves music. Alles om God heen heeft te maken met muziek. I have a whole lot to teach you that will completely change your thinking about musical worship. Ik heb een heleboel om u te onderwijzen wat uw denken gaat veranderen over het muziek maken voor God. I just want to thank Pastor for having me come and speak. Dank ik, pastor, dat ik hier mocht komen spreken. And I just want to pray with you. En ik can wil we gewoon pray? eenvoudig voor u bidden. Father, these are your people. Vader, dit is uw volk. They aren't just numbers in a system. Ze zijn niet alleen maar nummers in een systeem. These are your people. Dit is uw volk, uw kinderen. It is an honor that I could even speak to them. En het is een eer dat ik tot ze mag spreken. They're seeking you, Holy Spirit. Ze zoeken uw Heilige Geest. They want to hear from you. Ze willen van u horen.
I pray that what has been done and said this morning En ik bid dat wat er is gedaan en wat gezegd is vanmorgen will register in their hearts. in hun harten weerklank mag vinden. That they will encounter Jesus. Dat ze Jezus ontmoeten. Maybe somebody was serving Misschien was er iemand die aan het dienen was. and they want to keep on serving. En ze willen blijven dienen. But now they're thinking about the alabaster box. Maar nu denken ze aan de fles met mirre. Maybe somebody had something that was dead Misschien is er iemand die iets heeft wat dood was. and it's now alive. En het is nu levend. They can't just sit at the table. Je kunt niet meer zomaar aan tafel zitten. They're thinking about the alabaster box. Je denkt aan de kruik met mirre. Maybe there's some who knew you as Lord, Misschien zijn er sommige Heer die u kennen als Heer. but it was just a thing you do on Sundays. Maar het was alleen maar iets van de zondag. But now they know it's an Maar nu weten alabaster ze box. dat u er bent. What is it going to cost me? Dat het wat kost om u te dienen. Because serving my God costs me everything. Dat ik mijn God dienen kost me alles. I pray you will ask everybody this morning, Lord, Ik bid dat u iedereen zult vragen hier. where they stand. Waar ze staan. Maybe somebody isn't quite ready to give the alabaster box. Misschien is er nog iemand die niet helemaal klaar is om die kruik te breken. Maybe there's somebody who's ready right now. Misschien is er iemand die wel klaar is. I just pray you'll speak to those hearts. En ik bid dat u tot hun hart wil spreken, Heer. Have a communication with them. Oh, Heer, communiceer met hen. that when they leave here this morning, Dat wanneer ze deze plaats verlaten vanmorgen, it will be different. dat ze anders zullen zijn. We invite you, Holy Spirit. In de machtige naam van de Heer. Have your way. Dank u, Jezus. In Jesus' name.